En de voorbereidingen voor de viering van 41 jaar staatkundige onafhankelijkheid in het district Comuwene en wel de Tamarijo zijn in volle gang. ATV natuurlijk zal de beelden live voor u in de huiskamer brengen. Momenteel in het district Comuwene is Kevin Hedley en hij komt nu met een live flits. Goedendag kijkers, we zijn nu hier live in Comuwene. Morgen vinden de activiteiten in het kader van 41 jaar staatkundig onafhankelijkheid hier plaats. En je ziet het, een hele drukte, de zaken worden goed voorbereid. En ik zie hier links van mij, DC Polak. DC, hoe verlopen de voorbereidingen? Nou, de voorbereidingen verlopen heel gestadig. We zijn bijna ready, de laatste hand wordt nu gelegd. En we zijn klaar voor morgen. Wat zijn de verwachtingen? Nou, de verwachtingen zijn dat we een hele plechtige défilé krijgen. En dat we Comuwene bezoek krijgen van duizenden uit Paramaribo. Zodat ze zien wat Comuwene te bieden heeft en wat Comuwene heeft gedaan met de voorbereiding naar 25 toe. Kort dag, we hebben ons best gedaan en we zijn ready om onze president morgen te ontvangen. De samenleving is toch wel een beetje, maakt zich een beetje ongerust over de weg, infrastructuur. Is dat wel goed geregeld? Nou, dat is bijzonder goed geregeld. Toch, de weg wordt straks 00 uur afgesloten. We hebben ervoor gezorgd dat er wegen zijn die ze kunnen bereiden om weer op de Oost-West-verbinding. We hebben de Jersey Partyweg in orde gemaakt, de Riebergweg. Er worden eenrichtingswegen en de mensen... Het verkeer kan vlot verlopen. We zijn ready dus. Wij zijn ready. Van deze plaats uit wil ik de mensen zeggen. Morgen, 25 november, tussen 5 uur 's middags en 7 uur 's avonds, is alles stilgelegd. Er kan geen verkeer naar Mungo, er kan geen verkeer naar Paramaribo langs de Oost-West-verbinding, waar we noemen onder de bong, waar de défilé gehouden zal worden. Omdat de défilé zal starten om 5 uur, met de afbouw trekken we 2 uur uit. Dus na 7 uur wordt de weg weer opengegooid. Zo, dat was dus een live flits vanuit Tamarijo Comuwene. En Kevin Hedley was in gesprek met de DC van Comuwene, Remy Polak. ATV is natuurlijk live in uw huiskamer morgen, dus mis dit niet, morgen. 41 jaar staatkundige onafhankelijkheid, 25 november.